Schaars is van de midi presenteren bij Heerenveen. De nou 22-jarige middenvelder wie 2 jaar lien blesseerd en speelde daarom maar 2 wedstrijden. Al het seizoen wie hij liek was weer helemaal fit, al kwam hij maar on 12 potjes bij PSV. Ik ben heel fit. Ik ben gewoon afgelopen jaar ook elke wedstrijd ben ik erbij geweest. Alleen er werd weinig gebruik van mij gemaakt. En ik was het jaar daarvoor ook al de laatste 3 maanden fit. Dus ik ben al meer dan een jaar fit gewoon. Alleen als je weinig speelt dan snap ik dat mensen steeds weer die vraag hebben. Maar dat is geen issue meer. Nee, dat moet uit de wereld. Bij deze. Ja, zeker weten. Ja. Stijn Schaars is fit. Klopt. Zoals altijd bij een spielerspresentatie is Schaars ik blied maar club. Ik weet vrij veel van Heerenveen, puur qua geschiedenis natuurlijk. Ik heb met Foppe de Haan als trainer gehad, bij Jong Oranje ook. En die is natuurlijk hier heel lang trainer geweest. Europees kampioen geworden ook. Klopt. Leuke tijd gehad. De goede spelers die je altijd weer gescout worden. Veel spitsen, nummer 10's. Dus ja, hier staat altijd een kwalitatief goede selectie.